Nou, wij zijn de Hegen met Dektweilers. We hebben een dweilorkest hier uit de omgeving, of uit Heeg als standplaats, maar de leden komen overal bij. En we zijn volgend hier 24 hier. Dus van 1999 ja, ben je al bezig. En ja, we hebben van de jonge repetitie. Joh. Volgens mij kost het je net zo volle moeite om de sfeer erin te krijgen als een jong. Nee, daar ben ik voor, hè? Zeker. Is dat een repetitie, jongen? Is dat eigenlijk net gewoon een feestje zonder publiek? Altijd. Het is wel leuk om er even bij elkaar te komen en even de weekend last te leggen en lekker het oude hoerenmachine aan. Muziek maakt is mooi dan, nationaal. Dat vind ik mooi. Dus een stukje ontlading. Er ook een week gaan en dan lekker fruiten maatje. Dus daar heb ik altijd wel wat les van, hè? Lekker energie erin gooien. Dus dat vind ik mooi. Maar is het wat dat een keer echt ook kwaad? Jawel, jawel. Ja, vind ik wel. Dus, voor mij wel een mooi stuk vreugde, vooral dat er een beetje bij bent en al repetitie. Maar ik vind dat je muziek maakt dat veel in. Dus ik vind het altijd mooi, hè? Dus, ik mag graag enthousiast een beetje erbij. Er zijn een aantal bij, ik geloof nog 2 die er vanaf het begin echt bij binnen. Ik zit er vanaf het begin al bij, dus dat is bijna 24 jaar al. Dus ik weet toch weer toen ik erbij kwam, dus dat zou wel een over mijn leeftijd. Wij repeteren 1 keer in de 2 weken hier op Vrete Jong en ja, we spelen eigenlijk ja, van alles. Als wij een leuk nummer hebben, dan ja, we dat doen en dan show wat we dat nummer krijgen of wat scrummenwerk in en dan spelen we dat. Wij troffen hier maar de fietsalversterrentocht. En hoe speelde je hem noemen? Dat kwam u wel bekend voor. Hoe is dat zo kan? Ja, wij hebben in 2014 weer het volgens mij, hebben wij binnen wij voornemens om de Elfstedentocht te varen. En we wonen natuurlijk wat rugbaarheid rond aan. Zwaar dat het bij de omroep op de radar kwam. Dus we zeiden van wij moeten het heel hier met wij spelen. Dus ik heb dat screwen en dat hebben we ingestudeerd en dat hebben we nou zo wat in elke stad hebben we dat doen spelen. En dan komen wij nog eens bij hem onzet. Ja, dat vonden wij ook wel wat let. Ja, nou weten wij dan net hoe dat klinkt, hè? Dus misschien is dat het dan. Ja, dat is volgens mij haast wel tijd voor pauze en dit spelen we altijd aan het eind van elke set. Dit is dus pauzenummer. Nou, ik ben benieuwd. Thank you.